dit filmpje laten we je onze plannen voor de update van de NOB duikopleidingen zien. We starten met het waarom van deze grote operatie en ook beschrijven we op hoofdlijnen wat we gaan veranderen en waarom. We hebben via onze NOB-visie op leren in 10 kernwoorden omschreven hoe we willen dat onze opleidingen eruit zien. Met name bij de items actueel, compleet en veilig is er ruimte voor verbetering. Gebruikerservaringen, ontwikkelingen in de duikwereld en feedback op fouten geven ons richting bij het bepalen van wat er moet veranderen. We hebben gevraagd welke ervaringen onze instructeurs hebben met de opleidingen en dat heeft veel opgeleverd. De 6 meest genoemde items loop ik hier met je door. Vaak werd gevraagd of we de hoofdstukken over nachtduiken en getijdenwater een zelfstandig karakter kunnen geven. Zo kunnen clubs hun tweestijd duikers die nog in opleiding zijn, maar wel al nachtduiken of getijdenwater hebben gedaan, zonder enige discussie meenemen tijdens verenigingsduiken. Dit is een goed idee dat we gaan uitvoeren. Het hoofdstuk over decompressie in driestijd duiker maakte in de evaluatieronde veel los. Sommigen vonden het geweldig, maar er waren er ook nogal wat die het te zwaar vonden. En die mensen waren in de meerderheid. Daarom gaan we de hele opzet van dat hoofdstuk aanpassen. Dan nummer 3. Meer houvast bij de beoordeling van duikers is het vaakst genoemd bij de evaluatie. We willen de instructeur meer houvast geven, zonder daarbij weer uit te komen bij de strakke normering van vroeger. En in de update gaan we hier stevig mee aan de slag. De driestijd duiker heeft heel veel rollen, bijvoorbeeld als duikcoördinator en assistent bij de opleidingen. Het lesboek beschrijft die rollen wel, maar er is nog weinig lesmateriaal om de leergang ook echt in te vullen. En in de update gaan we dat toevoegen. Vooral als duikers de specialisatie redden al doen direct na het behalen van een 1-stersbrevet, maar bijvoorbeeld ook als ze later een heel andere configuratie aanschaffen, is er geen duidelijk moment meer waarop zij hun reddende vaardigheden mee laten ontwikkelen met moeilijkere duiken die ze maken. Dat komt de veiligheid niet ten goede. Daarom komen straks de reddende vaardigheden op elk niveau weer terug. De specialisatie redden als aparte leergang komt daarmee dan te vervallen. Ook nummer 6. Meer en uitgebreider lesmateriaal voor de instructeurs hebben we vaak gehoord. Een duidelijk punt waar we mee aan de slag gaan. We gaan daarbij tijdens het productieproces al met een groot aantal instructeurs samenwerken. Nieuwe materialen kunnen dan in de praktijk getest en eventueel bijgesteld worden. Er zijn 2 ontwikkelingen in de duikwereld die we in de update van de opleidingen willen verwerken. Ten eerste gaan we bij het plannen en uitvoeren van duiken veel meer aandacht besteden aan de duikcomputer. En ook introduceren we de NOB-visie op veiligheid. Deze verwerken we als een rode draad door de leergangen heen. Ten slotte verbeteren we natuurlijk ook gewoon fouten. Het inconsistente gebruik van de groene kaders, nice to know en need to know, door de boeken heen is daarbij wel het meest in het oog springend. Dat gaan we verbeteren, evenals andere kleine tekstfouten. Verder hebben we ook veel feedback gekregen op de uitvoering van de demo-skills in de filmpjes. We maken een nieuwe versie waarbij we ook de tussenstappen van het leerproces laten zien. En zo ziet het nieuwe plaatje er op hoofdlijnen uit. Aan de kaders van de opleidingen verandert er dus niet zoveel. Zoals het er nu naar uitziet, brengen we vanaf eind 2016 alle instructeurs al helemaal op de hoogte. En dat betekent dat de nieuwe opleidingen vanaf de start van het duikseizoen van 2017 in de vereniging gegeven kunnen worden.